Welkom bij Kijker TV. Op de 26 april werd ter gelegenheid ook een koningsspel gehouden. Dus Van Bavel deed ook mee. De vliegende reporters gingen vrolijk ook meedoen. Welkom bij de Koningsspelen! Nou, vandaag zijn het Koningsspelen en wat gaan jullie dan allemaal doen? We hebben net gekeken op de Koningsspelen en straks gaan we nog een dansje oefenen. En dan gaan we iets van 11:15, we mogen voor de ouders dan doen, buiten. Ja, en we hebben ook nog ontbijt op school gehad. En ja, iedereen mocht 2 boterhammen en een paar tomaatjes. En een peperkoek. Was het lekker? Ja, ik vond het wel. 5, 4, 3, 2, 1. De eerste Koningsspelen zijn officieel geopend! Mijn naam is Queenie Gunst en ik kom hier op de Koningsspelen de kindjes 2 dansen aanleren. Dus ik geef een warming-up. En het liedje van de Koningsspelen zelf, wat uitgeroepen is als het nummer van de Koningsspelen. En dat is Bewegen is gezond. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 en klap. Dan komt ie. 1, 2, kijken. 2, 3. Straks gaan ze dansen. Doen jullie ook allemaal mee? Ja, ook de juf en de meesters doen mee, dus dat maakt het nog leuker. De juffrouw doen ook lekker mee. Heerlijk. Ging het goed? Ja? Ja? Kan jij goed dansen? Ja? Ah, dus voor jou is het makkelijk. Ja. En, wat vinden jullie van de nieuwe koning en koningin? Ja, leuk. Ik sta wel dicht bij het volk, dus ja, vind ik ook. Net zoals we daarnet zagen op tv, dat hij dan toch met de kinderen in gesprek gaat en gaat kijken wat ze aan het doen zijn. Dus hij toont wel belangstelling. Ja. Er is eigenlijk nog bijna geen één koning geweest. Alleen maar vroeger, maar toen waren wij er dan nog niet. Dus het is wel leuk dat we nu een koning hebben. Zelf moest dat dansje ook leren. Uiteraard. Was Ja. het moeilijk? Ik heb een paar keer moeten oefenen hoor. Ja. Maar inmiddels kun je. Ja, inderdaad. Ja. Ik ben er helemaal klaar voor, dus we kunnen er lekker aan beginnen. En hoeveel kinderen moeten hem leren? 220. Ja, Dus dus dat is een hele hoop, maar dat komt helemaal goed. Ik heb dat al eerder gedaan met zo'n massa kinderen. En ja, dat is de mooiste voldoening die je maar kan krijgen als er zoveel tegelijk zijn. Ja. Doe je handen naar de boven en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. Naar Hartstikke leuk oranje spektakel. Ja, Hebben jullie mee gedanst? natuurlijk. Zeker. Vond jij het leuk? Luca vond het koud. En ze deden het hartstikke goed. Ze deden het beter dan ik in elk geval. En hoe vonden jullie het? Het was echt kicken.
Woensdag 1 mei is het Veulingsdag op de paardenmelkerij. Er zijn daar heel veel activiteiten te doen. Het is vandaag Veulentjesdag op de paardenmelkerij in Oostburg. Vlak zo zijn, dan kan het. Wat is er vandaag allemaal te doen? Nou, je kan met het paard en wagen mee rijden, paardrijden. Er is natuurlijk een hele interessante rondleiding over de paardenmelkerij. Ook zoals je hier op de achtergrond ziet is er een hoefsmid aan de gang die de hoeven zit te beslaan van onze paarden. Dus ja, verder is het natuurlijk gezelligheid en de pasgeboren veuletjes te bekijken. Dus. En doen jullie nog iets speciaals met de pasgeboren veuletjes? Ja, we laten ze zien en tijdens de melkerij komen ze eigenlijk bij de moeder. En bij de moeder de jaagt ze later weer weg, dus dat is ook heel interessant om te zien. En de kindjes kunnen erbij gaan staan om te knuffelen, dus dat is ook natuurlijk hartstikke leuk. En doen jullie dit vaker? Ja, we hebben eigenlijk in juni en juni een paar open dagen. Juli, augustus hebben we ook een oogstdemonstratie en nog meer open dagen. Dan zie je eigenlijk de veulens weer opnieuw te bekijken en dan, ja, dat is eigenlijk altijd zo. Dus. Wat zijn jullie hier precies aan het doen? Sieraden aan het maken van paardenhaar. En hoe doen jullie dat precies? Ja, dat is heel lastig hoor. Het is echt een priegelwerkje en ze gaan alle kanten op. Maar met klemmetjes en ringetjes dan maak je sieraden zoals armbandjes, kettingen, oorbellen. Heel veel sleutelhangers worden er verkocht. Dus gaat hartstikke goed. Wat heb je allemaal al gedaan hier vandaag? Ik heb paarden geworsteld, in de huifkar gereden. En dan gaan we straks ook pannenkoeken eten. En hoe vind je het hier zo? Ja, heel leuk. Onze reporters vroegen zich af wat er allemaal te doen valt in Oostburg op Koninginnedag. Zoals iedereen weet is het vandaag Koninginnedag. In Oostburg is de rommelmarkt in volle gang. En Kik 2 gaat wat spullen kopen. Wat is er allemaal te doen vandaag? De rommelmarkt. En is dat het enige wat er hier te doen is op Koninginnedag? Voor de rest weet ik niet veel. En wat zijn je plannen voor vandaag? Geld verdienen. En hoe ga je dat doen? Om door op de rommelmarkt te staan. En verkoop je spullen? Ja. En ik zie dat je hier zo staat bij een grote kartonnen doos en een zelfgemaakt bed. En wat is je bedoeling daarmee? Nou, om slapend rijk te worden. En hoe doe je dat? Slapen. En dan komen mensen langs en die gooien geld in de doos. Een koning, koning, een levende legende. Ja, een koning, koning, eindbaas van de band. En wat een weergaloze vrouw heb jij Wat is er allemaal te doen vandaag? De rommelmarkt is hier nu te doen. Dus, Is het leuk hier zo? ja, het is wel een aantal dingen. Dus lekker rondkijken. En is het elk jaar zo leuk hier zo? Ja, het is altijd wel gezellig. Het is natuurlijk nu iets minder vanwege het weer, maar het is altijd wel leuk. Vindt u het erg dat het volgend jaar Koningsdag is in plaats van Koninginnedag? Of doet u dat niks? Ja, het doet me niks, maar ik weet wel dat ik het heel vaak fout ga zeggen. Dus dat, ja, nou. Nou oké, dat doen wij zelf ook, dus dat maakt niet zoveel uit. En wat zijn uw plannen nog voor vandaag? Een beetje rondkijken, misschien wat kopen. Koninginnedag vieren. Derksen en Gené, Volkskrant NRC, Toon Hermans in Carré. Jij, je bent patat met appelmoes, Alberti Hazeshoes. Je bent de bits van Doutzen Kroes. Wat ben je hier allemaal aan het doen? Babbelaars aan het maken en verkopen. Je verkoopt het goed. Ja, ik heb al 30 bakjes verkocht sinds vanochtend 7 uur. Dat is heel wat. Ja. En maak je dat helemaal zelf, alles, van stap 1 tot stap 500? Ja. Doe de ingrediënten in de pan en dan, dat is boter, suiker, azijn en water. En dan laat je dat koken tot het een beetje bruin is.
En dan, wat doe je dan? Ja, dan giet je het en dan, wat je nu ziet, spatel je het om. En zometeen als het dan een beetje afgekoeld is, pak ik het in mijn handen. En dan kneed ik het nog een beetje en dan leg ik het in repen. En dan maak ik inkepingen en dan laat ik het afkoelen en dan maak ik er blokjes van. Ik zou het niet kunnen. Ik vind het heel knap van je. En heb je dat allemaal van jezelf geleerd of zit het in de familie? Of? Van mezelf aangeleerd. Oké, en wil je later ook je werk van maken om kok te worden of professioneel babbelaar, bakker? Nee. Nee, helemaal niet? Koning geweest, ja dan wist ik het wel. In Schoondijken werd de Koningsspelen gehouden. Een leuk en gezellige middag voor de kinderen. Liefste Maxima, ik stuur jou deze brief, omdat ik iets moet bekennen. Liefste Maxima, ben een beetje verliefd op die mooie prins. Wat betekent de Koningsspelen? Nou, dan zijn we dan allemaal spelletjes omdat Willem-Alexander koning wordt. Liefste Maxima, zeg me waar je hem vond, in de bus of in de discotheek. Want ik wou dat ik ooit zo een held vinden kon, als die mooie prins van jou. Als die mooie prins van jou. Maar kan ik zo'n leuke jongen vinden, net als jouw prins wil. Ja, dit is lekker. En nou een kleine lepel, hè? Dan moet je dan wel kleine. En dan mag je met een kleine lepel proberen. Ja, goed gedaan. Het is hier gezellig, we hebben lekker weer. Dus we kunnen zaklopen, allerlei spelletjes doen, sokker. Er wordt gesminkt. We hebben een springkasteel, dus ja, eigenlijk voor alle leeftijden is er van alles te doen. We doen elk jaar spelletjes voor de kinderen. Normaal doen we het op het dorpsplein. En dan hebben we een programma van 's ochtends tot 's avonds met een rommelmarkt en ja, spelletjes van 's morgens vroeg tot een uur of 6. Maar goed, dit jaar hebben we dan een aangepast programma en ja, speciaal voor de kinderen organiseren we graag activiteiten. Ik heb er lekker 2. Met die blokken en dat parcours en met die hengels en met 2 ballen en spekhappen en blik gooien en ja, dat is het een beetje. Maxima vind ik het leukste. Ja, ik ook. Want Maxima is, ze heeft mooie jurken en mooie dingen. En prins Willem-Alexander, ja, die draagt bijna altijd hetzelfde. Nou, met die pakken. Liefste Maxima, ik stuur jou deze brief, omdat ik iets moet bekennen. Liefste Max, beetje verliefd op die mooie prins van jou. Op die mooie prins van jou. Waar kan ik zo'n leuke jongen vinden? Net als jouw prins Willem-Alexander. Nieuwe mensen lieten aan. Kan ik zo'n leuke jongen vinden? Net als jouw prins Willem-Alexander. Vrijdag is een filmcrew komen filmen in de gemeente Sluis. Wat gebeurt er allemaal op deze set? Wij gingen op onderzoek uit. Een paar filmstudenten uitgaan zijn in Westhuis-Vlaanderen om een film op te nemen. De komende dagen volgen wij ze. Ik ben Domine Huygen en ik regisseer deze film hier in Breskes. En hoe gaat het verhaal van de film precies? Het gaat eigenlijk over een zus- en broerrelatie. En die komen eigenlijk zeer slecht nieuws. Ze krijgen zeer slecht nieuws te horen van hun dokter, namelijk dat hun vader is overleden.
En ze zijn op weg naar huis. En ze beslissen eigenlijk om in plaats van linksaf te slaan naar hun thuis, om eigenlijk altijd rechtdoor te rijden, weg van de miserie. Het is een verhaal over verwerking op verschillende manieren en dat geen enkele manier eigenlijk slecht is. En dat je dat moet accepteren van elkaar natuurlijk. En waarom maken jullie deze film? Het is een beetje autobiografisch. Ik heb dat ongeveer hetzelfde gebeurtenis meegemaakt met mijn eigen zus. En dat was wel een mooi moment. Dus ik dacht van, ik ga het eigenlijk in een soort van magische film steken. En dat opnieuw beleven, maar dan met mijn eigen standpunt. En waarom maken jullie de film hier in Westhuis-Vlaanderen en niet in jullie eigen plekje? Eerst en vooral omdat de wegen hier veel mooier zijn. Rustig en goed aangelegd. En je hebt hier ook Breskes met een mooie vuurtoren en een supermooi tankstation. Het kwam allemaal op dezelfde plaats neer, net hier. Dus de beslissing was eigenlijk snel gemaakt om het gewoon hier te filmen. En wat staat er vandaag verder nog op de planning? Vandaag doen we allemaal rijshots. Dus als je ziet hebben we hier onze auto op een autotransporter gezet. Dus dan eigenlijk vandaag doorheen IJsendijk rijden, wat het parcours uitstippelt. En doen we een paar scènetjes van interactie in de auto's, dialogen, zo'n dingen. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.